Hi, ik ben Tom Nassing, beursbox.nl. Ik ga het hebben over een aantal onderwerpen die uiteindelijk allemaal toch met komend president Trump te maken hebben. Eerste waar ik het over wil hebben is de 18-jaar-cyclus. En die komt voort vanuit onderzoek door Kondratiev en Ray Dalio. Die hebben gezien dat er een aantal cycli zijn in de economie en dat is 18 tot een 60 jaar. Het is niet dat het precies 18 jaar is, het is niet dat het precies 60 jaar is, maar die zien dat bepaalde momenten in de economie terugkomen. Je hebt een groei. Dan heb je een fase dat de kosten toenemen, dan gaat de inflatie omhoog en dan heb je een crisis. En vervolgens kom je weer uit de crisis en dan ga je weer naar groei. En zo zie je dat dat cirkeltje iedere keer weer rond is. De laatste keer dat we een echte crisis hadden was 2008. Nou kan je zeggen van ja, was er dan in 2020 niet ook een crisis? Ja, dat kan je zeggen, maar als we dan kijken naar de economie, hoe dat is opgepakt, ja, dan is achteraf gezien dat de vraag even. Nou is 2008 natuurlijk die crisis. Die is zonder meer duidelijk dat dat zo was. Dat was echt een economiecrisis. 2020 was een pandemiecrisis. Als we 18 jaar verder gaan, dan zitten we in 2026 met het dieptepunt. En dan ga je ervan uit dat dat precies 18 jaar is. Nou, dat is het nooit, maar even voor de discussie is het wel zo handig. En wat we nu zien is dat president Trump heeft aangegeven dat hij een aantal dingen wil gaan doen. Hij wil bijvoorbeeld importheffingen gaan invoeren op eigenlijk alle bondgenoten die met Amerika handelen. En dat houdt in dat kosten voor Amerika hoger gaan worden. En dat betekent een hogere inflatie. Hogere inflatie betekent dat de rente omhoog moet. En dat zal zonder meer betekenen dat de economie een klap krijgt. Alle economen zien dat. Nou zegt Trump, ja, maar ik ga de belastingen voor de hele rijke mensen verlagen en daardoor komt er meer economische activiteit. Nee dus. Die triple-down-economie, die werkt niet. Het is al zonneklaar dat dat niet werkt. Maar goed, even buiten dat. Hoe dan ook, als die inflatie omhoog gaat door die importheffingen, gaat de economie een klap krijgen. Dan kan je dan zeggen van ja, dan ga ik de belastingen verlagen voor wie dan ook. Maar dat helpt je economie nog zomaar niet. Dus hoe dan ook, we zien dat die economie, als Trump gaat uitvoeren wat hij zegt, een klap gaat krijgen. En dat komt dan weer precies uit met die 18-jaar-cyclus. En dan kan je afvragen, is dat nou toeval of doen we het onszelf gewoon aan? Omdat we gewoon in alle genen voelen, het is nu tijd voor een crisis. Het is zo lang goed gegaan, het moet maar een keertje wat slechter gaan. Nou, ik zie wel iets in dat laatste, dat we dat onszelf aandoen. En dat je meerdere dingen in de economie ziet en in de samenleving ziet die daar dan naartoe werken. Omdat we dat gewoon aanvoelen. Zonder dat bewust te zijn, voelen we aan van ja, we zitten nu wel op zo'n punt dat het een stuk minder gaat worden. Nou, we hebben nu gezien, de Dow Jones is gisteren weer gedaald. Het was de 10e keer op rij dat de Dow Jones daalde. Het is 50 jaar geleden dat dat gebeurde. Dat zijn signalen dat je toch ziet van oké, hier gaat wat veranderen. Er is een shift gaande. En dat heeft dan toch wel iets van doen met Trump, denk ik dan. Maar goed, dat zullen we moeten zien. Een van de dingen die in Amerika nu ook gaan gelden, er was een overeenkomst tussen de Republikeinen en de Democraten om de overheid te financieren tot half maart. Gisteren heeft Trump gezegd, wil ik niet. En hij heeft dus de knuppel in het hoenderhok gegooid. Dit weekend zou de overheid in de VS moeten sluiten. Dat betekent dat met kerst een heleboel ambtenaren zonder betaling thuis zitten. Dat is wat Trump nu de regering Biden nog even wil aandoen. En nou is even de vraag, wat gaan we doen? Gaat Biden in zijn laatste maand nog toegeven of niet? En hier zit een addertje onder het gras. Want waarom wilde Biden deze overeenkomst graag hebben? Nou, dat betekent dat halverwege maart, tot dat moment was er geld, dan zou Trump in feite op dat moment moeten zeggen, ja, ik heb geld nodig, dus kan dat budget omhoog. Maar hij wil ook de belastingen verlagen. Dus dat is een beetje raar dat je zegt, ja, ik wil meer budget en ik ga de belastingen verlagen. Dat past niet. Dus wat Trump zich gerealiseerd heeft, gisteren pas, is van ik moet dat budget nu omhoog zien te krijgen. Dat moet Biden maar doen, want dan hoef ik in maart niet te vragen
om een eventuele vergroting van het budget, terwijl ik tegelijkertijd voor mijn rijke vriendjes de belastingen wil verlagen. Dus ik moet nageven aan Trump dat hij dat heel slim heeft gezien. Alleen hij heeft het pas gisteren gezien. En het nadeel van hem nu is dat de democraten nu kunnen zeggen van nee, dan komt die crisis maar. Dat is alles aan Trump. Dus dan gaat Trump met een enorm negatief verhaal zijn presidentschap in. En ja, dat gevaar loopt hij nu, want hij had dit niet gisteren moeten bedenken. Hij had dit maanden geleden al moeten bedenken, zodat die Republikeinen in die overeenkomst die ze al gesloten hebben, dat hadden kunnen meenemen. Maar Trump heeft het daar nooit over gehad. Dus die Republikeinen hebben gewoon een overeenkomst gesloten, prima. En nu pas is dus even gezegd van ja, nee, dat wil ik niet hebben. Ja, als die overeenkomst dus inderdaad niet doorgaat, ja, dan is de vraag wat er gaat gebeuren. En ik kan me indenken dat Biden zoiets heeft van ja, dan jammer voor je Trump, maar dan ga jij negatief je presidentschap in, want ik laat het wel lopen. Ja, dat is het spelletje wat nu gespeeld wordt. En dat wordt dus gespeeld over de ruggen van de ambtenaren, maar ook de mensen in Amerika. Mensen die afhankelijk zijn van overheidszaken als uitkeringen, maar ook zaken als nationale parken, bibliotheken. Die gaan allemaal dicht als die overheid dicht moet. En ja, zeker die ambtenaren die zonder geld thuis zitten, dat zal geen prettig verhaal voor ze worden met de kerst. Dus dit is nogal wat. En dit is allemaal omdat Trump gisteren er dus van overtuigd raakte van hé, ik moet dit stoppen. Nou speelt daar nog iets meer bij, want Elon Musk speelt hier ook een rol. Elon Musk heeft namelijk aangegeven, er moet geen enkele wet nog worden aangenomen totdat Trump president is. Dat betekent dus een maand lang moet de overheid stil liggen. Als Elon Musk, wie heeft voor Elon Musk gekozen, zeg ik dan. Maar goed, als Elon Musk zijn zin krijgt, komt die overeenkomsten dus zeker niet. Dus Elon Musk en Trump zeggen nu beide iets anders. Compleet anders. Want Trump wil wel dat er een overeenkomst komt, maar dan met een enorm hoog budget, zodat hij de ruimte heeft om een belastingverlaging in te voeren zonder dat hij het budget hoeft te verhogen. Want Trump wil nu echt dat die democraten helemaal losgaan. Dat is zijn ding nu. He, dat heeft hij jaren niet willen hebben, maar nu wil Trump alle ruimte, want dan heeft Biden het gedaan. En dan kan hij zijn belastingverlaging doen. Elon Musk is het tegenovergestelde, die zegt van ram alles maar dicht totdat Trump komt en dan zien we wel. Nou, die twee, daar zie je al, ze zijn het niet met elkaar eens. En dan is het de vraag, begrijpen ze elkaar? Of zijn ze al tegenover elkaar aan het staan, waarbij Elon Musk natuurlijk totaal niet gekozen is en gewoon zijn bek moet houden. Maar goed, dat doet hij dus niet, want Elon Musk heeft het gevoel dat hij eigenlijk de schaduwpresident van Amerika is geworden. En dat gaat nog wel eventjes doorspelen. Nou, dat zijn even de onderwerpen die ik in deze video wil bespreken. Ik had een derde, maar die ga ik toch niet doen. Ik vind dat toch te veel afwijken van wat ik hier heb gesteld. Het wordt spannend in de VS. Het wordt spannend voor de wereldeconomie. Want als de VS de economie ziet dalen, dan heeft dat echt wel gevolgen voor de rest van de wereld. Zeker voor Europa, wat natuurlijk toch wel aan Amerika gebonden is. Nou, daar wil ik het voor nu bij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement? Abonneer je dan op dit kanaal. En druk ook op het belletje. Krijg je notificaties als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.beursbox.nl en schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Houdoe.